Welkom bij het nieuwe programma We wachten je met plezier van de Bregen in Ljout. We wachten je met plezier van de Bregen in Ljout. Hey! Nou, wat vind je ervan om van de Bregen te wachten? Ik vind het net leuk. Oh, wat dan? Wachtje is nee leuk. Ik ben Limburg, dus ik praat nou Fries wie ik ken. Oké, volle succes met die reportage. Ja, dankjewel. Ik zal even verder hier. We wachten je met plezier van de Bregen in Ljout. Hey! Wat vind je ervan om voor de brug te wachten? Irritant. Ja, vind je het irritant? Ja, het maakt me eigenlijk niet uit. We hebben vrij en we hebben altijd tijd. Zo, doe best wel positief ingesteld. Ja, Is het wel iets zo positief? de meeste dagen wel. Ik denk ik wat boeten van. Oh, In de tunnel gewoon. je tuin nog al? Ja, Wat is in je tuin dan? Blomblantje. ja, zoiets. Oké. Maar oh ja, hier in ieder geval meer. Oh, ja, oh, die man die wordt er wel. Ja. Nou, prima. Ja, hoi. Nou, succes hè, in de tuin. We wachten je met plezier van de Bregen in Ljout. Hey! Nou, inmiddels is de Bregenweg gewoon helemaal vlak, zeg maar. Iedereen kan er gewoon relaxed doorheen rijden. Dus ja, dit weer het einde van Wie wacht je met plezier op de Bregen in Ljout. We wachten je met plezier van de Bregen in Ljout. Hey! We wachten je met plezier van de Bregen in Ljout. Hey!